para kombinasi setting TVS Tovino en de lied naar Fanchi. Para, gimana? Ya mau ketemu nak bos sedih, tahu?
Thank you.
So mensen, oké. Is everybody happy? Namens de orga, dit is maar een speciaal nummer. En we doen Biggie van hier, man. We allemaal naar een familie. Ja? Oké. De mensen uit para organisatie uit para en dat we doen de Biggie van actie. Kom maar hier, mensen nog voor jullie dan naar combinatie 16. TVS Coffee nou in de liga van Fanchi. Jawel. Ben je live? 200 meter. Ik ken hem. Alsjeblieft. Wat ben je zeggen? Ja, ik ken hem. Niks? Kathleen. Kathleen. Combinatie 16. Hey, wakker. Nooit de hoop opgeven. Zijn er al. Para, gimana? Ya mau ketiga na bose deh, kawan ini. Para nawa family, okay? I don't
dolore, ina tante boduke mati dolore. Ina tante boduke mati dolore, yabena. Bili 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 bili. Ina tante boduke mati dolore, yabena. Jawel, jawel, jawel. Congo FM TV. En dat is weer geweldig. Ja man. Ja toch? Ja man. Ja. Ja man. Nominatie live. Hey. Hey, Wally.